De voetballers van Sportclub Emmeloord en SV Urk treffen elkaar vanavond in de districtsbeker. Deze onvervalste derby wordt gespeeld op het sportcomplex van de Emmeloorders. De krachtsverschillen tussen beide ploegen lijken op voorhand groot. De Urkers staan op de tweede plaats in de hoofdklasse. De Emmeloorders staan op de ene laatste plaats in de zondag tweede klasse. Trainer Robert Staarman van Sportclub Emmeloord heeft geloof in een goede afloop. Nou, het is altijd een wedstrijd op zich en we gaan ons uiterste best doen om daar een mooi resultaat uit te halen. En je gaat natuurlijk wel met een paar andere manieren ook die wedstrijd weer in. En we gaan er gewoon alles aan doen om daar toch nog een resultaat te halen tegen Urk. Ja, andere manieren, waar doel je dan op? Waar denk je dan aan? Nou ja, zo iets compacter, dichter bij elkaar gaan spelen. Ruimtes kleiner op elkaar, ja, verder velden duels aan. Ja, afgelopen weken zijn we dat ook wel echt aan doen in de competitie. Goed erop. En dan gaan we zeker tegen Urk gaan we daar ook 100% mee aan de slag. Ja, want ben je niet bang dat, dat het misschien wel een grote uitslag kan worden? Daar ben ik eigenlijk in eerste instantie niet bang voor. Ik denk dat we gewoon goed voetballen. Dat we thuis wel goede ploeg om te hebben tegen te voetballen. Kunstgras, mooi veldje. Publiek erachter. We gaan er gewoon 100% voor om een mooie uitslag neer te zetten. Of denken jullie stiekem hier in Emmeloord wel aan een bekerstuntje tegen Urk? Ja, dat hoop je eigenlijk wel natuurlijk. En daar ga je natuurlijk ook voor als ploeg. Maar ik denk dat we gaan er alles aan doen. En we zorgen gewoon dat we er goed staan als team. Ja. Denk je dat ze jullie misschien onderschatten? Of wat denk je? Ja, ik weet het eigenlijk niet. Ik heb eigenlijk niet heel veel mensen uit Urk gesproken. Ze zullen ons natuurlijk wel een beetje gaan onderschatten. Wellicht biedt dat wel perspectief voor ons. Staarman hoopt dus stiekem dat zijn ploeg wordt onderschat. Maar daar is volgens trainer Gert-Jan Karsten van SV Urk absoluut geen sprake van. 1 is het een derby. 2 is het de beker. 3 spelen we die volledig. Dus we gaan ook niet gekke dingen doen. De laatste bekerwedstrijd die Urk geloof ik ooit gespeeld heeft voor de corona was Stappers 2 thuis. Weet iedereen volgens mij wat daar gebeurd is. Dus benaderen we zeer serieus. Wij gaan ons volledig focussen. Want de districtsbeker is gewoon hartstikke leuk. En als je daar toch aan meedoet, dan moet je er vol voor gaan. En als je zo'n beker niet serieus neemt, dan moet je niet inschrijven. Dus wij gaan zeer gemotiveerd naar Emmeloord. En die zullen ons ook meer dan zeer gemotiveerd op ontvangen, denk ik. Want die spelen niet vaak deze derby. Karsten vindt zijn ploeg de grote favoriet. En die rol zullen ze volgens hem dan ook zeker gaan waarmaken. Ja, zeker. Want er zullen ook mensen uit Urk komen. En die verdienen ook een Urk waar ze zich mee kunnen identificeren. Dus we gaan volle bak die kant op. Gelukkig is niet zo ver rijden op een doordeweekse avond. Sportclub Emmeloord heeft van de 7 competitieduels in de zondag tweede klasse en maar liefst 6 verloren. De Urkers misten afgelopen weekend op een haartje na de periodetitel. Het contrast is dus groot. Maar Staarman van Sportclub Emmeloord houdt ondanks de teleurstellende resultaten het vertrouwen in zijn ploeg. Absoluut, zeker. Ja, we gaan er zeker voor. Volle energie, volle moed er tegenaan. En misschien wel een mooi begin tegen Urk, een stuntje. Wie weet wat dat losmaakt bij die jongens. Ja, dat zou wel een stunt zijn. En dat zou echt een hele mooie opsteker zijn voor het team. En ook voor mij, moet ik zeggen. Ja. Het bekerduel tussen Sportclub Emmeloord en SV Urk vanavond in Emmeloord begint om 7:30.